Mavis Noordwijk. 1 juni 1944, muziekpedagoog, vocalist, koordirigent. God zijn met ons Suriname, hij verheft ons heerlijk land. Hoe wij hier ook samen kwamen, aan zijn grond zijn wij verpand. Mavis Aimable Noordwijk kreeg op de Saron Lagere School van de Evangelische Broedergemeente al jong muziekles. In 1964 behaalde ze het LO-diploma muziek en zang en vertrok in 1965 naar Nederland voor verdere studie. In 1974 was ze terug in Suriname als hoofdkleuterleidster en met het diploma Schoolmuziek A van het Rotterdams Conservatorium. Er volgde een indrukwekkende carrière. 32 jaar doseerde ze muziek op lerarenopleidingen. Daarnaast was ze koorvocalist, koordirigent, bestuurslid van muziekorganisaties en gaf ze muziektraining aan artiesten. Ze richtte diverse koren op, zoals het gemengd vocaal ensemble Trokkie samen met de pianiste Henna Hiemke en het universiteitskoor. Noordwijk publiceerde in 1976 Alonki, een verzameling Surinaamse volksliedjes met notenschrift van A.J. de Jezus. Ze werd onderscheiden tot ridder in de Ereorde van de Palm 1998, officier in de Ereorde van de Palm 2005, commandeur in de Ereorde van de Palm 2013 en Cultural Icon van de Association of Caribbean University Research and Institutional Libraries 2015.